Vastenavond viersten meteen van het begin. Vastenavond viersten, gebeuren daar een keer. 1, 2, 3. Je hebt geen rijden op te stoppen, geen rijden op te gaan. Witselaar worden. Wie is het met ik mannen? Proficiat! Ja, ik weet niet wie het is. Het is echt een fantastische dag. Het begon om 6:15 met de krant lezen. En ik heb geen idee wie laat het nu is. Heel erg goed. Ja, fantastisch. Dat hebben we niet verwacht en het is zo gaaf om dit mee te maken. Al die lui die op ons afkomen. Ik heb geen idee wat nog weer op ons afkomt, maar goed. Gebeuren dat een keer. Speel ik de gekke vastenavond in. Gebeuren dat een keer. Wanneer dacht je van, we gaan meedoen bovenin? Nou, wie voor op de bühne stingen en vervoerd door het kanaal even, kreeg je die energie terug. Toen dacht ik van, dat zou wel eens gek kunnen worden. En toen het zo was, wat ging door de heen, Jan? Ja, ongeluid, onrealiteit. Ik denk van, ik hoop dat Nemes me genoeg wakker maakt met deze druim, want dat zou echt super jammer zijn, want de druim dat was zo geweldig. Gebeuren dat een keer. Het is vanuit de schooien zijn.